Smit. Dankjewel. Zo, goedemiddag allemaal. Hallo. Alles goed? Ja? Ik zie de meeste mensen alleen maar met camera's in de lucht. Zo gaat dat tegenwoordig. Oh, kijk, wat gezellig. In het liftje. Hallo. Je kan ook even vragen of ze me even stil willen zetten. Kunnen jullie even blijven kijken? Of zouden ze dat niet doen? Denk het niet, hè? Misschien is het ook een beetje koud erboven. Wel, is het koud? Nou, kom maar zo meteen maar snel naar beneden. Dan mag je met me dansen, goed? Ja, want ik ga natuurlijk een paar liedjes voor jullie zingen. Liedjes van mezelf, liedjes van Sinterklaas en de Pieten. En natuurlijk ook liedjes van de twee kleine kleutertjes. Oh, is dit nou de stoel van Sinterklaas? Heeft hij daar al op gezeten? Zou ik daar ook misschien op mogen zitten? Mag eigenlijk niet, hè? Zal ik het doen? Is hij hier niet? Oh! Nou, dit voelt wel goed eigenlijk. Oh, maar zeg het maar niet hoor. Ik hoop ook niet dat de Pieten het hebben gezien, want dat mag eigenlijk niet, hè? Goed, we gaan lekker beginnen met muziek. En het lijkt me zo meteen leuk, want ik zie heel veel kindjes hier staan. Als er misschien straks een paar jongens en meisjes zijn die denken, nou, ik kan heel goed zingen en ik kan ook heel goed dansen en dat wil ik graag laten horen. Dan mag je hier op het podium zo meteen met mij een liedje komen zingen. Misschien een leuk Sinterklaas liedje. En wie weet, oh, dat was een Piet. Die had me toch niet gezien, hè, net? Echt? Oh, nou, ik ga snel beginnen. Dit is één zomeravond met jullie allemaal. Ik wil even alle handen in de lucht. Kom op. Eén zomeravond waarop het zal gebeuren. Liggen we samen achter gesloten deuren. Vol van verlangen om daarvan. Slaan we dat maar over. Het lijkt me beter dat we even gaan zingen. Eén zomeravond met jou, daarvan lig ik te dromen. Eén zomeravond met jou, zou het nog zo ver komen? Dat zie ik in al die nachten. Laat mij niet meer wachten, geef me snel wat ik doe. Eén zomeravond met jou, ik zal je alles geven. En ik zal je laten zweven. Dat wil ik alle nachten, waarom nog wachten? Toegeef me snel wat ik wil. De hele avond zit ik naar jou te seinen. Ik wacht niet langer, ik wil je als de mijne. Als je me aankijkt, moet ik eraan geloven. Jij gaat het beste, meteen in mij naar boven. Blijf met zijn handen, voorzichtig naar mijn delen. Ik denk dat wij twee precies hetzelfde willen. Bijna stond over van wat je mij wilt geven. Laten we samen het nog een keertje zingen. Eén zomeravond met jou. Even die vingers in de lucht. Eén zomeravond met jou. Heel goed. Eén zomeravond met jou. Dat zie ik hier al die nachten. Laat mij niet meer wachten. Neem eens snel wat ik wil. Eén zomeravond met jou. Ik zal je alles geven. Ik zal je laten zweven. Dat wil ik alle nachten. Laat mij niet wachten. Toegeef me snel wat ik wil. Oké, dan gaan we weer. Ik moet warm blijven, hè? Kom op. Eén zomeravond met jou. Ik wil jullie horen. Eén zomeravond met jou. Eén zomeravond met jou. Dat zie ik. Laat mij niet meer wachten, neem me snel wat ik wil. Ik zal je alles geven. En ik zal je laten zweven. Dat wil ik alle nachten, waarom nog wachten? Doe neem me snel wat ik wil. Dankjewel. Jeetje, ik zing over een zomeravond en het zonnetje komt helemaal door. Het was zelfs warm op het podium. Hé, oké. Gaat het goed dan, Pieten? Ja, maar je moet niet achter die stoel gaan staan, want dan kunnen we je niet zien. Dat is zo zonde. Ja.
Zo, dan ga ik nog één liedje van mezelf zingen voordat ik ga beginnen met een paar hele leuke liedjes met een boek erbij. En als dat goed is, komt hij hier zo meteen aan de zijkant. Ja, en wie weet kunnen we er vandaag wel even eentje gaan weggeven, bedenk ik me zo opeens. Kan dat? Zullen we er eentje weggeven? Nou, we gaan het gewoon doen. We gaan er gewoon eentje weggeven zo meteen. Maar dan wil ik natuurlijk wel dat jullie eerst even jullie best doen. Daarom ga ik, voordat ik de liedjes voor de kids ga zingen, wil ik ook even vragen of de papa's en mama's even hun best willen gaan doen. Jawel, want ik weet zeker dat ze stiekem dit liedje misschien wel mee kunnen zingen. Nee, stiekem. Nee, wacht even. Zeker en misschien, dat klopt niet. Ik weet zeker dat ze dit liedje mee kunnen gaan zingen. Hoe oud ben jij? Zes. Zes jaar? Zes jaar. Kun je nagaan, want dit liedje is al bijna 8, 9 jaar oud. Dus toen was je er nog niet eens. Toen stond ik al zo op het podium dat liedje te zingen. Maar daarom weet ik wel zeker dat jouw mama dit misschien wel een keer naar jouw papa heeft gezongen. Of andersom. En we gaan even testen of ze hem nog kennen. Dit is Blijf Je Vanavond. Ja, oh, zie ik ze denken. En er mag meegezongen worden, hè? Jawel. Jij kijkt naar mij. En ik kijk terug naar jou. En voordat ik het weet, worden mijn handen klam. En we gaan even stampen. En jij loopt naar mij. Vraag wat ik drinken wil. En ik zeg, ik wou dat jij me even in je armen nam. Ik zou willen stellen, één vraag aan jou. Blijf je vanavond blij bij? Zie ik je later aan het ontbijt? Welke fantasie heb jij wanneer je naar me kijkt? Ga jij met me mee? Joehoe! Ga jij met me mee? Ben jij de jarige jong? En jij zit naast mij, want je hebt me betoverd met je ogen en je stem. Ja, jij bent het helemaal. En jij pakt me in met alles wat je doet. En we vallen bijna stil, maar spreken wel dezelfde taal. Oké, dan komt hij nog een keertje. Eén vraag die ik zou willen stellen. Eén vraag aan jullie allemaal. Blijf je voor na, blij. Zing je later aan het ontbijt. Welke fantasie heb jij wanneer? Serieus, vooral de mannen, even goed opletten. Ga mee naar huis en laat me niet alleen. Maar toen sla je armen om me heen. We gaan springen! Blijf je vanavond bij mij. Zie ik je later aan het ontbijt. Welke nou jongens, dan gaat het nog veel hoger. Kom op, alle kindjes, even springen. Blijf je vanavond bij mij. Zing je later aan het ontbijt. Welke fantasie heb jij wanneer je naar me kijkt? Ga jij me mee? Alles goed? Kom zo. Zo, dat was Blijf Je Vanavond bij mij. Goed gedaan hoor, jawel. Ja, ik zat even om me heen te kijken, maar er werd er goed mee gezongen. Maar eens even kijken hoor. Zijn er soms al een paar kindjes die zo meteen het podium op de rivier? Ja? Oh, dat zijn er wel best veel. Een dikke daar. Mag het? Mogen er een paar het podium op? Ik zal even kijken voordat ik iets doe wat dat ze dan na zeggen. Oh, niet, dat mag helemaal niet. Voor de veiligheid dan. Oh, ik heb het allemaal wel. Ik zie een paar leuke pietjes die het wel zouden willen. Oh, en jij hebt trouwens echt een te gekke haarband. Met Sinterklaas en Zwarte Piet erop. Die zou ik ook wel willen hebben.
Wauw, die is echt cool. Nou, weet je wat? Ik ga... Wat zeg je? Kun je ze helpen? Ja, nou als jullie nou eens... Ik heb een ideetje, hè. Ik ga even een liedje zingen. En als jullie dan even willen gaan kijken wie er heel mooi danst en wie er heel mooi lacht, mogen jullie die uitkiezen en dan hier op het podium halen. Leuk, gaan we doen. Oké, ja? Oké. Okay. Lieve kindjes, wie van jullie eet wel eens aardappels? Ja. Ja, ik ook. Maar wie eet wel eens aardappels met chocola? Dat is een beetje vies, hè, volgens mij. Aardappels met chocola. Niemand? Helemaal niemand? Nee, ja, dat dacht ik al. Nou, je hoeft het natuurlijk ook niet echt bij elkaar te eten. Maar het grappige is dat het wel allemaal bij elkaar in je buikje terechtkomt. Dus als je bijvoorbeeld 's middags chocola hebt gegeten en 's avonds bij de aardappels... bij het avondeten aardappels... Ja, dan komt het allemaal door elkaar in je buikje terecht. En daar heb ik een liedje over gemaakt van de twee kleine kleutertjes... waar ik ontzettend trots op ben natuurlijk. En daarom wil ik het liedje ook voor jullie gaan zingen... En kijk, er komen ook een paar kleutertjes op het podium. Dat was gezellig. Dit liedje heet Aardappels met chocola. Als je in je buikje kijkt, weet je waar het dan op lijkt. Dat maar al een beetje raar, alles door elkaar. Aardappels met chocola, boontjes met vanillevla. Waterijs met kaas van nu, aardbeien met jus. Weet je waar het dan op lijkt? Dat maar dan een beetje raar, alles door elkaar. Aardappels met chocola, boontjes met vanillevla, waterijs met kaas fondue, aardbeien met jus. Wauw, dag Sinterklaas, hallo. Alles goed met u? Het gaat heel goed met mij en met jou ook gelukkig, hè? Ja, ik vind het nu wel een beetje spannend dat u nou op het podium staat. Dat had ik niet verwacht, Sinterklaas. Oh, maar misschien is het leuk, hè? Om een paar Sinterklaasliedjes dan maar even te gaan zingen. Vindt u dat leuk, Sinterklaas? Dat vind ik wel een heel goed idee, Monique. Ja. En kunnen jullie eigenlijk ook Sinterklaasliedjes zingen? Ja, toch? Wat dacht je van... Oh, ik heb een leuk idee, Sinterklaas. Nou... Ik heb namelijk samen met mijn broer, en misschien kent u die wel, Jan Smit, weet u wel? Ik heb ervan gehoord, ja. Ja, precies. Nou ja, hij zingt ook af en toe. Die heeft namelijk een nieuw Sinterklaasliedje geschreven. Nou, dat vind ik mooi. Dat vind ik mooi, Sinterklaasliedjes. Ja. Maar hij dacht, er zijn al zoveel Sinterklaasliedjes die al die jaren worden gezongen. Het is tijd voor een nieuw liedje. En toen heeft hij dat gemaakt. En toen vroeg hij aan mij of ik het samen met hem wilde zingen. En toen dacht ik, hè, eindelijk een duet. Met Jan Smit. Dat stond hoog op een verlanglijstje, dus dan hoeft u daar niet meer achteraan. Dat is een makkie voor mij dan, hè? Ja. Precies. Nou, het lijkt me leuk als ik die voor u mag gaan zingen. En u heeft net al gezegd dat u ervan houdt. Dus dan ga ik het gewoon doen. Ik heb ook een Sinterklaas album uitgebracht. En die heet ook Sinterklaas is in het land. Net als dit liedje. Ja, ga maar lekker zitten, Sinterklaas. Geniet ervan. Dan gaan wij even opzij. Kunt u even mooi kijken. Aan de kant, Sinterklaas is in het land. Met zijn Pieter en zijn paard en zijn lange witte baard. Brengt overal cadeautjes, snoep en pepernootjes. Dus zing maar hand in hand, Sinterklaas is in het land. We hebben lang gewacht, is maar eindelijk toch? Is hij daar. De stoomboot komt weer aan, versierd als ieder jaar. Hij is iets. Lieve Pieten en Americo aan boord. Kindjes aan de kade zingen luid, veel sport voor woord.
zet ik mijn schoen en schrijf ik Sint een brief. Ik hoop op een cadeautje, want ik was dit jaar lief. Dus luister Pieterij, ons huisje niet voorbij. Kom gerust maar binnen en maak alle kindjes blij. Aan de kant, Sinterklaas is in het land. Met zijn Pieter en zijn paard en zijn lange witte baard. Brengt overal cadeautjes, snoep en pepernootjes. Dus zing maar hand in hand, Sinterklaas is in het land. Aan de kant, Sinterklaas is in het land. Met zijn Pieter en zijn paard en zijn lange witte baard. Brengt overal cadeautjes, snoep en pepernootjes. Dus zing maar hand in hand, Sinterklaas is in het land. Dus zing maar hand in hand, Sinterklaas is in het land. Nou Sinterklaas, wat vond u van het nieuwe Sinterklaasliedje? Ik vond het de mooiste van de dag, ja. Echt waar? Oh, yes! Ik ga het gelijk zeggen tegen Jan, hoor. Dat vindt hij wel leuk, denk ik. Wie heeft er al een schoen gezet? Ik. Ja? En zat er ook wat... Oh, nee, ze mogen wel blijven staan als ze willen, hoor. Zat er ook wat in die schoen? Ja. Ja? Willen ze allemaal al weg? Vonden ze het niet leuk bij Sinterklaas? Oh, wat jammer zeg. Misschien, hè? Misschien kan ik zo meteen even... Kan ik het podium af? Gaat dan het geluid rond zingen? Het kan, denk ik. Oké. Sinterklaas, ja, want als je in je schoen... Als je je schoen zet en je gaat de volgende dag kijken... Dan ben je natuurlijk hartstikke benieuwd wat erin zit. Dus altijd maar afwachten, hè? Misschien zit er roer wel in. Of een lekkere chocoladeletter. Maar het allerleukste is natuurlijk gewoon een cadeautje in je schoen. En wat zeg je dan? Dan zeg je natuurlijk... Oh, kom maar eens. Blijf maar staan. Willen jullie die meezingen? Ik ben benieuwd. Ik kom even naar beneden hoor. Ik ga zo naar boven. Oh, kom maar eens kijken. Wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen. Van die goede Sint. Een pop met vlechten in het haar. Een snoezem hier, een keer kant en klaar. Twee kaarsen warmen in de net. Een letter van banket. Kom maar eens kijken. Wat ik in mijn schoentje vind. Podium, hè? Fantastisch. Fantastisch, zegt Sinterklaas. Nou, weet je wat mijn favoriete Sinterklaasliedje is? Sigins komt de stoomboot. Die vindt u ook heel mooi. Nou, dan gaan we die ook gewoon doen, joh. Ja, ja. Gaan we gewoon doen. Komt-ie. Misschien kunnen we ook even een beetje dansen voor Sinterklaas. Even de handjes in de lucht. Gaan we even de ramen lappen. Sigins komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe hup op zijn paardje, hem denk op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Zijn fiets staat te lachen en roept naar de kant. Ik heb genoeg snoepgoeds voor heel Nederland. O lieve Sint-Nicolaas, kom ook net bij mij. En rijd toch hier stilletjes ons huisje voorbij. Oh Pieter, wie durft het te zingen voor jullie? Durf je te zingen? Echt waar? Nou, laat maar eens horen dan. Sigins komt de stoomboot uit Spanje weer. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan.
Zij Piet staat te lachen en roept naar de kant. Ik heb genoeg snoepgoed voor heel Nederland. O lieve Sint-Nicolaas, kom ook eens bij mij. En rijd op die zullen het huisje voorbij. Ja, heel goed. Zo, ik ga wel even naar het podium op. Want dan kunnen de mensen die achter staan mij ook zien. Even kijken, kan ik even klimmen? Dankjewel, Piet. Wat een leuke Piet, zeg. Oké. Ik wil nog even een ander leuk Sinterklaasliedje zingen. Nog eentje dan. Sinterklaas, vindt u het goed? Nog eentje? Wat zegt u? Heel graag. Oh, gelukkig waar. Een makkelijk liedje. Zodat ook de mensen in de lift het kunnen horen. Die kunnen er ook mee zingen. En degenen die daar in die attractie zitten daar. Die zo meteen weer naar beneden schieten. Ja, die kunnen het ook wel mee zingen. Wat dacht je van... Ja, hij zit er natuurlijk al. Maar hij komt. Hij komt, hij komt. Dat is ook wel een leuk liedje, toch? Ja, gaan we dat doen? Ja, willen we ook doen? Gezellig. We gaan het gewoon doen. Het mag gedanst worden. Kom op. Voor de hype los allemaal. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn hartje klopt zo blij. Wat brengt hij jou, wat brengt hij mij, wat brengt hij jou en mij? Die zoet als koek, die stout als komt in het doek. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Er staan hier twee hele grappige pieten voor. Misschien kunnen ze even het podium opkomen, dan kunnen we het even laten zien. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn hartje klopt zo blij. Wat brengt hij jou, wat brengt hij mij, wat brengt hij jou en mij? Die zoet als koek, die stout als komt in een boek. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Jeetje, wat is het leuk. Pas je op. Oh, ik vind die beesten wel een beetje eng. Ze bijten niet, toch? Nee, oh, gelukkig maar. Wauw. Nou, Sinterklaas. Ja? Vond u deze Sinterklaas netjes leuk? Ik vond ze hartstikke leuk allemaal. Ja, ik ben echt blij hiermee. Gelukkig maar. Zo, daar valt een last van mijn schouders af hoor. Ja, maar nou wil ik natuurlijk ook nog even een paar andere liedjes zingen. En ik heb natuurlijk ook iets bij me. Ik ben een klein beetje hulp Sinterklaas vandaag. Ik heb namelijk het nieuwe boek van de twee kleine kleutertjes meegenomen vandaag. En daarachter in het boek, daar zit een cd. Er staan 15 nieuwe liedjes op. En die ga ik hier vandaag weggeven. Ja, ik ga een cadeau geven aan iemand. Maar eerst zou ik het natuurlijk wel leuk vinden als ik hier een paar liedjes van ga zingen. Want ja, we hebben net heel veel pepernoten gegeten. Ja, en chocola. En oh, weet je wat echt mijn favoriet is, Sinterklaas? Marsepein. Lekker, hè? Ja, te lekker. Ja, maar ja, het probleem is dat ik er altijd te veel van eet. En dan krijg ik altijd een beetje buikpijn. En dan moet ik daarna weer naar de tandarts. Eten jullie ook de hele dag marsepein en pepernoten? Dat zou natuurlijk niet heel goed zijn, hè? Dat weet jij ook wel. Nee, dat kan niet. Maar jullie dragen het de hele dag bij. En nou, ik zou er niet van af kunnen blijven. Maar daarom dacht ik, weet je wat? Er moet natuurlijk iets op komen. Wat dacht je van? Heel goed, je tanden poetsen. Want sommige kindjes, Sinterklaas, dat hebben de luisterpieten vast ook wel gezien, die poetsen niet altijd heel goed hun tandjes. Of ze hebben geen zin, ze zijn al moe. Of ze zijn te laat voor school, dus dan kan het 's ochtends al niet meer. Kijk, nou zing ik, dat heeft Jan geschreven, 3 keer op een dag. Dat is wel een beetje veel, maar 2 keer vind ik ook goed hoor, dat vind ik ook goed. Dus ik ga er gewoon even bij zitten en dan ga ik even het liedje even opzoeken. Want ze staan allemaal in het boek en het liedje heet dus
is heel simpel. Tanden poetsen. Kijk. Willen jullie horen, Sinterklaas? Nou, gaan we doen. Poets maar even mee. Morgens als ik opsta, denk ik gelijk als ik ontbuiten aan een tube tandpasta en aan zijn frisse smaak. Dan loop ik van mijn bedje naar de badkamer toe en glijd ik naar mijn tandenborstel, weet je wat ik doe? Goed poetsen. Ik poets graag alle tanden in mijn mond van links naar rechts, van boven en van onder en van achteren naar voor. Ik poets zo goed ik kan en sta daar drie maanden achter mij stil. Want frisse schone tanden, dat is alles wat ik wil. Smiddags na het eten is het tijd voor ronde twee. Dan kijk ik tussendoor nog altijd eventjes tv. Dan loop ik van de bank weer naar de badkamer toe en grijp ik naar mijn tandenborstel, weet je waar ik doe? Ik poets graag alle tanden in mijn mond van links naar rechts, van boven en van onder en van achteren naar voor. Ik poets zo goed ik kan en sta daar drie maanden naast mij stil. Want frisse schone tanden, dat is alles wat ik wil. Nog één keertje, Sinterklaas. Ja, ja, ja. S'avonds voor het slapen gaan de allerlaatste keer. Ik wrijf al in mijn ogen, maar toch doe ik het maar weer. Dan loop ik nog heel even naar de badkamer toe en grijp ik naar mijn tandenborstel, weet je wat ik doe? Ik poets graag alle tanden in mijn mond van links naar rechts, van boven en van onder en van achteren naar voren. Ik poets zo goed ik kan en sta daar drie maandags bij stil. Wat frisse schone tanden, dat is alles wat ik wil. Dankjewel, Sinterklaas. Ja, dat was tandenpoetsen. En ik ga nog één liedje van dit boek zingen en dan ga ik hem weggeven. En dan ga ik even kijken, willen jullie anders even opletten? Wie er heel lief naar jullie kijkt en waarvan je denkt, nou, die verdient echt het boek. Want dan ga ik hem zo meteen weggeven, ja? Ik kom namelijk heel graag in de dierentuin. Wie kan er heel goed een dier nadoen? Even kijken hoor. Ja, welk dier kan jij goed nadoen? Ja. Wat was dat? Een? Olifant. Een olifant, ja natuurlijk. En welke jij dan? Een leeuw. Oh, jij was zeker een leeuw. Ja. Dat dacht ik al. En jij dan? Woef, woef, woef. Ah, die ken ik wel. Een hond. En nog een dier uit de dierentuin. Wie weet er nog eentje? Miauw. Ja, poezeloper denk ik ook wel. Ja, vast. Misschien om te voeren. Ja, en jij dan? Oh, dit weet ik niet. Doe het nog eens een keertje. Is dat een snurkend dier of zo? Zo'n koe. Oh, ja. Ja, dat ik dat dan niet heb gehoord, Sinterklaas. Ja, jij hoorde natuurlijk wel, ja. Goh, nou weet je wat, er staat ook een liedje over de dierentuin. Daar komt-ie. De twee kleine kleutertjes komen daar heel graag. Ik kom graag in de dierentuin waar ik iedereen ken. De leeuw die brult zo hard, hij kan omdat ik er weer ben. De pinguïns klappen, de aap is blij dat ik hem zie. Ik ben zo vrolijk, het is fijn als ik in de dierentuin mag zijn. Ik kom graag in de dierentuin waar ik iedereen ken. De tijger gromt zo hard, hij kan omdat ik er weer ben. De zebra's klappen, de slang is blij dat ik hem zie. Ik ben zo vrolijk, het is fijn als ik in de dierentuin mag zijn. Zo meteen komt op de beer. Ik kom graag in de dierentuin waar ik iedereen ken. De beer in brood.
met z'n allen even het heel goed uitblazen. 1, 2, 3. Nee, dat is toch helemaal niks. Ik voel hier ook helemaal geen zuchtje. 1, 2, 3. Ja. En hebben jullie iemand gezien die hem echt verdient, Sinterklaas? Jazeker, er stond er iemand. Kort, de hele tijd met zijn vinger omhoog daar. Kijk, zie je dat Pietje daar met het oranje en het blauw? Daar op de nek bij papa. Die zit de hele tijd al met de vingers omhoog. Ach, die heeft hem verdiend. Kijk eens even. Dan is die voor jou. Zal ik er ook een handtekening op zetten dan? Ja, dat ga ik ook wel even doen. Hebben we een pen hier? Ik ga het zo wel even doen. Ik ben zo klaar. Goed? Kom maar naar voren. Oh, hij mag naar voren. Hij mag naar voren. Sinterklaas, mag uw handtekening er ook in? Hallo? Kijk, hij staat erin. Van Sinterklaas en van mij. En wil je er ook nog een handtekening van de Pieter in? Of vind je het wel goed zo? Mooi. Hij vindt het mooi. Ik zou hem nog even goed openlaten. Want als je hem nu dichtklapt, dan staat hij ook aan de andere bladzijde. Dat zou een beetje zonde zijn, hè? Ja, zo. Hou maar goed vast. Heel goed. Ja, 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 ja. Nou, Sinterklaas. Ja, u gaat me verlaten. Dank u wel. Ik vond het ontzettend leuk dat u bij mij op het podium wilde komen staan vandaag met alle pieten. Maar ik vond het nog leuker dan jij denkt, hoor. Nou, dat weet ik niet, hoor. Dank u wel. Mag ik een heel groot applaus voor Sinterklaas en zijn pieten natuurlijk. We moeten even zingen. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. Oké, en ik ga vragen of er een paar kindjes lekker naar voren willen komen hier. Want we gaan even samen springen, we gaan samen dansen en we gaan samen zingen. Klimmen maar op, want het is feest voor twee. Pieter, gaan jullie meedansen? In het donker, bliksem en het donder. En mijn hart voelt koud. Zit op zo lang. Ik zit hier nu al uren. In de nacht te turen. Oh, het voelt zo fout. Ik ben zo bang en zo alleen. Hier in die zwarte nacht. Jij zei dat je komen zou. Ik heb op jou gewacht. Ik wil dansen in de straat. Ik loop hier op mijn hakken op de donkere dijk. Zou het gezellig? En zit ik nou te dromen? Want zie ik niemand komen die niet op jou lijkt. Jij zei dat je komen zou in deze donkere nacht. Maar de man die voor mij staat is anders dan ik dacht. Heel goed. Jullie ook zakken, zakken. Ik tel zo meteen tot 3. En dan springen we heel hoog de lucht in. Oké? Allemaal zakken. Goed zo. Even blijven wachten. Bijna. 1, 2, 3. I'm
jullie nog een hele fijne dag. En wie weet, tot de volgende keer. Doei doei! Laat het eens even horen met al die warme handjes op elkaar voor Niel Binnendam, Monique Smits.